Hey, mijn naam is Linda en samen met Amarins ga ik namens de aanslagcommissie van de Christiaanse taxateur op de campus van de Erasmus Universiteit verschillende studenten ondervragen wat zij denken en vinden van de fiscaliteit en ons toekomstig beroep. Dus op zoek naar de eerste kandidaat. Robert Tam, studeer Organization Change and Consulting bij de RSM. En jij hebt vragen. Klopt. Wat vind jij van fiscaliteit? Een heel erg vaag begrip. Groot, maar een goudmijntje om later geld mee te sparen. En wat zou je ervan vinden als je bij de Belastingdienst zou werken zelf? Het zou mij persoonlijk trekken. En waarom niet? Veel te veel cijfers. Veel te veel wetten, veel te veel regels en veel te veel bureaucratie. Oké. Maar dat maakt het ook weer grappig juist, omdat je loopholes kan vinden, gaatjes, waar je veel geld kan besparen. En als je dan tegenovergesteld bent, niet fiscus, maar fiscalist? Lijkt je natuurlijk dat wel wat? Nou ja, eveneens voor mij niet, maar wel leuk dat je mee kan spelen. Dat je kan leren ontduiken, dat je kan leren vermijden, dat je kan ervan weer leggen. Okay. Je kan heel veel mensen heel op geld besparen. En wat ben je zelf later van plan om te doen? Nog geen flauw idee. Okay. Nou, toch, bedankt. Hallo, ik ben Farron en ik ben 21 jaar. Ik studeer economie en bedrijfseconomie aan de Erasmus Universiteit. Je doet nu een economie en bedrijfseconomie, maar waarom heb je bijvoorbeeld niet voor fiscale economie gekozen? Zou dat misschien beter bij mij hebben gepast, want ik ben meer in bedrijfseconomie geïnteresseerd en accountancy. Dus daarbij ligt die belasting weer wat dichterbij. Maar de keuze was voornamelijk voor mij gericht op het internationale aspect van mijn bachelor, want ik heb de internationale keuze. En dat je bij fiscale economie. Nee, klopt. En wat vind je van ons toekomstige beroep? Bij EY als tax advisor of zo. Het ligt eraan. Het zou saai kunnen zijn. Maar aangezien ik toch die accountancy kant op ga, kun je er niet heel veel over zeggen dat het saai wordt. Maar ik weet niet zo heel goed wat de dagelijkse bezigheden zijn. Hey, my name is Samuel. I study economics and business economics right now in the third year, and afterwards I will do my master at RSM. And now I will hear some questions about taxes, I guess. Yes. So what do you think about taxes? I believe taxes are important for a country to function well. However, the important question is probably who should pay how much and not to make them too high to discourage investment. And yeah, I think that's the main point. Why didn't you choose for the tax part, like fiscal policy and everything? Okay, because I'm an international student and I want to keep my career also international, and yeah. I think studying taxes is more national dependent. Therefore, I didn't really consider it. And also, it's not really what I'm interested in, I guess. Because in my perception, I consider it rather a bit boring, maybe. Yeah, you can say everything you think, it's no problem. But then, what do you think about our career later? Like, we're working at the possibility, so now we are home to check whether everybody fills in the forms right or wrong. I think it's an important job because somebody has to check that everything is done in the right way, because I think people will always try to find ways not to pay the taxes or to pay less than they want to pay. But I guess that maybe in the future, with also the electronic systems getting more advanced, yeah, it might sure. maybe become less less bigger job segment, I can imagine. I just know from Germany right now, I think it's a pretty big deal to fill out your taxes and like lots of forms, but maybe like in the future, when it gets easier to access it, maybe we will need less tax advisors in that sense. But yes. I have no idea about it. I'm our not. Digital future. Yeah, exactly. And what do you think about the advisory part? So not checking people and saying no, you paid less. Mm-hmm. Also, do you mean like helping yes. companies, for example? Yes, like Starbucks. I think there's also a good. It's probably a good job also. I mean, all the companies need to kind of allocate their taxes most efficiently and find ways to reduce taxing costs, so there has to be somebody specialized in telling them how to do so. That's true. And what do you want to do later yourself? I hope to start my own business at some point. To be an entrepreneur. Yeah, to be an entrepreneur. And there I also probably would need to figure out how to pay taxes and so. Yeah, I would like you can call us and we can help you. I will give you a call. Okay, thank you very much. Thanks a lot.